Wat heb jij gedaan toen je 50 werd? Toen ik 50 Zoals werd... 2 jaar geleden, neem ik aan. Ik dacht dat ik toen gewoon een etentje gedaan heb thuis met de vrouw. Niets bijzonders. Niks speciaals, nee. Ik ben zo'n hele sobere jongen eigenlijk. Dat is raar, dat zie ik niet aan jou. Als ik jou al zie, ik ken jou al heel lang. Ja? Maar als ik jou zie, denk ik dat je geen sobere jongen bent. Toch wel, ja. Ik hou niet van verrassingsfeesten en zo. Want mijn vrouw heeft het ooit eens gedaan. Zo, Vrouw? Ja, mijn vriendin. Ja. Heb jij een vriendin? Ja. Die wou eens verrast met een feest en ineens zag ik zo 100 mensen... Nee. Heb jij echt een vriendin? Ja. Wat dacht je? Dat jij... Nee. Sorry. Nee. Waar klappen jullie nou? Je verwacht mij met een andere. Ik verwacht je met een ander. Nee, ik dacht Willy Sommers, die weet wel van Wanten. Nee. Je bent nog niet Wendy van Wanten, hè? Nee, Gewoon van, die ken ik, hè? Ja, die ken Kijk ik wel. eens diep in mijn ogen. Ja, heb ik met haar gezongen zo. Ik droom heel vaak van jou dat jij ook diep in mijn ogen zou kijken. Ja. Nou, ik zou je zeggen, ik heb mijn eerste joepie meegenomen. Daar stond je op, daar heb ik op gemasturbeerd. Echt. Echt waar.